Hazes en orenbelangstellenden hinnen joer de kans om in de bouwput te zien van het nieuwe aquaduct in de N31. En daar waard massaal gebruik van maken. Het waard zelfs zo druk dat mensen voortstuurd worden masten. Om 1 uur ging het bouwplak iepen voor het publiek. Ik volg het al heel lang, eigenlijk al 1,5 jaar. En elke open dag ben ik hier aanwezig. En ik vind het gewoon verschrikkelijk interessant wat hier gebeurt. Hoe de organisatie gaat en hoe ze bezig zijn met de bouw en wat er al hier gebeuren gaat. En ik was soms wat technische dingen. Ja, dat interesseert me. Voor woonbeziekers is de nogal gammele en steile trap naar de bouwput een te groot obstakel. Ik heb last van het hart, dus ik kan niet naar beneden. Het project is vast net makkelijk, maar het werk loopt goed op schema. We zitten midden in een eigenlijk stedelijke omgeving. We zitten heel dicht langs de N31. Heel veel vaarverkeer. We hebben heel veel last van grondwater. Dus eigenlijk de omgeving en de ondergrond is heel uitdagend. De fundering zit erin, het aquaduct loopt te plak. We maken de definitieve aansluitingen komen er nog in. Ja, dat gaat allemaal zo dat je. Nog een paar maanden en dan kan het verkeer er terug in. Eind van hier ben we klaar. Dan rijden we tot de bak heen, tot de aquaduct heen. Dan is alles een beetje klaar. Dan is Ballast Nedum nog wel je boeten aan de gang om de bestaande dik uit te breken. We moeten nog een paar gemeentelijke dingen, gemeentelijke dieken ondersteunen. Maar dan ben je weer ongeveer wel klaar.